dames en heren. Ik kom hier namens de staatssecretaris van het ministerie van VWS. Voor degenen onder u die haar kennen, begrijpt u dat het heel moeilijk is om haar te vervangen. En dat komt gewoon omdat zij ontvangst te nemen. Dames en heren, dank u wel. Meneer Van Beek. En ik hoop maar dat het klok nog helemaal... Ja, klokken zijn belangrijk in het dammen. In het dammen, maar ook bestuur. Dat klokje op de vergadertafel zetten, zodat de vergadering ook niet al te lang is. Prima, bedankt. Thank you, Mr. Stroud, for your kind words. I'd like to mention a few congratulations that have come in. Дорогие гости, собравшиеся здесь любители и двигатели шашек. Mesdames, Messieurs et tous les amateurs et sympathisants du jeu de dames. Вас всех от имени Федерации, Национальной Федерации России поздравляю с нашим всеобщим юбилеем. Au nom de la Fédération de jeux de dames de Russie, on félicite tous ceux qui sont ici avec le 50e anniversaire de la Fédération mondiale. Хотя шашки считаются в каждом народе одной из древних игр, но сегодня оно отмечается всего, как обосновалась официальная федерация, 50 лет. Dans le monde, presque pour beaucoup, on peut dire que pour beaucoup de nationalités, des peuples, il y a une sorte de jeu qui ressemble au jeu de dames. Mais nous sommes dans le monde civilisé, nous fêtons aujourd'hui le 50e anniversaire de l'organisation mondiale qui réunit tous ces jeux. И практически вот наша федерация, Российская Федерация, очень, значит, признательно и уважением относится к ФМЖД, Международной Федерации шашек. И этот год практически провел под эгидой празднования 50 лет ФМЖД. La Fédération de Russie, pendant tous les années de participation dans les événements de FMJD, a toujours soutenu toutes les initiatives de la Fédération mondiale, participé, on peut souligner, dans toutes les grandes manifestations. Et cette année, on a commencé les fêtes, les festivités concernant le 50e anniversaire en Russie, dans le championnat de Russie à Yokoutsk. Souvenir de littérature sur le jeu de dames au président Van Beek. Ik vind het bijzonder fijn dat ik hier als voorzitter van de KNVB de bestuursleden van de FMJD die hier vertegenwoordigd zijn mag feliciteren. Ik heb over deze bijeenkomst zoals mijn gedachten laten gaan en over de afgelopen 50 jaar. Ik had aanvankelijk gedacht, de heer Van Beek zal wel starten met een prachtig historisch verhaal over de 50 jaar FMJD. Misschien denkt u ook, dat kunt u vinden in het prachtige boek dat straks nog wordt aangeboden. Dan had ik daar misschien op kunnen inhaken. Dire autre chose. Au nom de la Fédération belge, je voudrais bien sûr féliciter la Fédération mondiale pour son 50e anniversaire. Monsieur Van Beek sait certainement que 50 ans, c'est très très peu de choses. Parce que vous savez que la Fédération... Good afternoon, good day everybody present.
but most of all, very surprised that just 2 seconds ago I am invited to say some words to the president, because to tell the truth, I'm ex-president of the Pan-American Federation. Just 3 days ago there was a new election and they have elected a new president. But anyway, I want to congratulate the World Draft Federation and especially the Dutch World Federation, to be true. Because to my opinion and to our opinion, the Dutch people, the Dutch draft world has contributed a whole lot to the World Draft Federation for the, anyway, since they started the World Federation for the last 50 years. So that's why, once again, congratulations to the World Draft Federation and especially the Draft Federation. The game of checkers, the draft game, in our continent is, you can say, a very short time developed to a very important game. We are very glad, we from the Pan-American Federation are very glad of the attempts from the World Draft Federation to help and grow the draft game in our continent. It is a game that as I forgot it's been that he has done for the game of checkers. Once again, congratulations. Thank you very much. I'd like to invite the Italian Federation to say a few words. Mesdames et messieurs, je suis personnellement très heureux d'être ici à l'occasion du cinquantenaire de la FMJD. Je vous donne le salut plus cordial. Je crois que 50 ans de vie de la FMJD, c'est seulement une étape. Il faut toujours honorer notre travail. Pleasure to be here among friends. It's a pleasure to be with friends among friends. Most have addressed me, but of course we have here also most of the comité directeur of the board of the federation present. And for those of you, the few of you who don't know them quite so, are not so familiar with them as we are, I like to reintroduce, at least to draw some attention to the rest of the other people of the directory board. First of all, my first vice president, Mr. Vladimir Ilyich Ptitsin. Mr. Ptitsin, thank you for all the work you have done. We have he is what we call the vice president who replaces the president. And then we have the first vice president of the normal 5, Mr. Ivan Chovkoplas from the Ukraine. Mr. Chovkoplas. And as our members of the committee come from all the parts of the world, also from America, which we never forget, Mr. Alias, never, never. We have Mr. Ricardo Ferreira from Brazil. Not among us, Mr. Salif sends his best regards from Dakar, Senegal. He could not come due to circumstances beyond his control. And so is the other Vice President, Mr. Durdiev, Hodja Durdiev, there are many of those. It's Hodja Durdiev from Turkmenistan, who also had to desist at this meeting. And then, of course, we have, still await the arrival of Mr. Marco, the main tournament director, who will be shortly among us. And we regretfully note the absence of Mr. Pressman, one of the assistants or tournament directors, who, due to the illness of his son, is still in Zwolle. He
is from Belarus, he's also the president from Belarus. And of course we have here the other assistant tournament director, but she is present here, that's Ada Dorgelo. Thank you very much for your presence. Besides, we have people here from our organizing committee of this 50-year anniversary, an old hand at the FMJD, one who has been president of the FMJD twice for a short period, and whose life, I think, is unthinkable without the FMJD, Mr. Vadim Bayramov from Russia. So I'm sometimes tempted to say from Azerbaijan, but that's another matter. And so we have most of the, say, the working people here from the FMJD. We have also the still now president of the section Problematics here. I don't know where's he. Steve de Bruin. Yes, in the far corner. And so the FMJD is a collective effort, a collective enterprise, and a collective, I think, success as far as we have a success here. We have among us several of our international arbiters, two of whom I will mention here. There are more. No sport can be done without its arbiters, and we intend in the next year of our existence to give ample attention to the formation and the further formation of our international arbiter corps. So there we have, but we have also here among us some of the past of the presidents we have among us, and that's I reserve for the last one, are very distinguished, very dearly loved and admired ex-president, but now honorary president of the FMJD, Mr. Piet Rosenberg. And it's a pleasure to have you all here. It's a pleasure to hear your congratulations. And so I have thank you all. It is the total, complete directory committee, the complete board of directors who thanks you for all this. So now I have to be careful because if I start to have a speech, you will be standing here for another 2 hours, and we have other things to do as well. But I want to thank especially Mr. Straub from VWS, and I'm happy to have him here. We have we have been happy to hear that our whole budget will be enlarged. Also, we hope at least to get something of that 5 million. And you can say that to Erika. It's a national budget. It's a national budget, but they're part of the nation. Yeah. We are very happy to hear. I'll bring the message over. You'll bring the question over. But before you do, I have jumped the most permanent of all, and I want to give a special applause for him, who has served longer on the FMJD than I have, longer than Piet Rosenberg, longer than Vadim Bayramov, and the one who has almost served the FMJD in perpetuity, which is Mr. Gaetano Mazzilli. Thank you very much. I reserve him for last because he is, in some way, the continuity of the FMJD. Thank you all for your kind work. Thank you all for your presence. On behalf, and that's of our treasurer, who sends his greetings, Mr. Bernard van Dongen. He would like more than anyone else to have been here, but he's still in the hospital. He's still in the Antonie van Leeuwenhoek Clinic in Amsterdam.
so his situation is less severe than it seemed to be at first sight. And he sends all his love and greetings here, and of course I would have given a lot to be happy here. But then I have the pleasant and I think much awaited for opportunity to present here, I think, one of the last real efforts of our federation, which amounts to our very first real official publication. So we are making history, which is our anniversary book, our commemoration volume. And I would like to present our book on the 50 years of fascinating worlds of draft. The fascinating world of draft, 50 years World Drafts Federation, who has a book which has a very collective authorship. Many of the authors are here. Piet Rosenberg, I think he is the most honored in the book. Tom Sijbrands, we have on end game problematics, one of the grand masters. We have a whole, they're all here, and you'll all see that. So it's my happy occasion to present to those two officials the first two volumes. Dreigt een beetje hiermee, Swat als zo spelen. Kan witte raden, Swat is in de aanval dit meer in de receptie. Maar je doet het dan maar 5 minuten doen. Nee, perfect. Dit gaat naar het centrum 37 uur 28. Wat stelt deze keuze nog even uit?
zwart speelt het zo agressief mogelijk. 41, 36. Zwart kiest niet tafel, maar blijft even in de wachtkamer. Wit ontwikkelt zijn stukken. Openingsfase is nog aan de gang. 7, 11. Dit mag natuurlijk niet deze doen. 41, 37. Combinatie. Deze wordt gespeeld. Nu komt bijna de set die een beetje herinnert aan Rozenburg. Een Rozenburg aanvallen die meestal als zwart op dit veld afgezet. 47, 41. 47, 41. Dit was een beetje bedreigend. Het is al meer dan 20 jaar geleden dat Wiersma-Sijbrands zo scherp op de tijd heeft. Dit gaat de voorpostbedrijf. De grote vraag is of wat, misschien zelfs tot de partie Bonaro. Inderdaad. Een van de scherpste speltypes die er bestaat. Genoemd naar een oude Franse veldmeester. Al heette het toen nog niet zo. Marcel Bonnard. Sterke Franse speler uit het begin van deze eeuw. Die deze opstelling heeft ontwikkeld. Zwart probeert tot een ontklemming van deze scheiding te komen. Zwart voorkomt dat met deze set. Zo
29. 23 staat 24. 40. 40. De Springer was ook een van de eersten die regelmatig blindpartijen speelde. 20, 24. Dus dit slaat. 15 slaat 24. Arie van der Stoep, die ook in dit gezelschap is en die een proefschrift over dammen heeft geschreven, heeft ook een boekje over blinddarmen geschreven. Wat algemeen als moeilijker wordt beschouwd dan blind schaken, omdat de stukken vooral nogal eenvormig zijn. Of dat waar is, het is wel een beetje plausibel. De koolblind-schaken staat geloof ik op 60 partijen en het wereldkoolblind-dammen staat op naam van Wiersma-Sijbrands met 18 partijen. Het wereldrecord demonstreren staat sindsdien ook denk ik op 18 partijen. 33, 34. Wit slaan. Zwart slaat naar achteren, 25 aan 40. Als zwart naar voren zou slaan, zou bijvoorbeeld wit mag dan niet zo slaan, omdat dan, dus dan zou er een zogenaamde open monade op de bord komen. Zwart die dreigt weer op te rukken naar dit veld. Dan zou hij waarschijnlijk een gewonnen partij spelen. Wit heeft eigenlijk nog maar 3 speelbare schijven. Met deze dan kan zwart eventueel. Een beroemd verhaal over Springer die zat blind te dame was dat er een mevrouw binnenkwam die zei hij zit te kijken en dat toen een blinddoek werd voorgedaan omdat ze het zaakje niet vertrouwde. En laatst heeft Hans Jansen in Haarlem nog een keer blindpartijen gespeeld en die zat inderdaad ook met een nu zit er een dergelijk ja, 25. Zwart dat neemt van wit misschien. Wordt toch genomen, dit is een beetje A-positie. 33 keer.
7. Ja, wit moet iets terug doen. 13 slaat 42. Zwart moet meer slag nemen. 24 keer 4. Zwart staat nu een schijf voor, maar deze gaat natuurlijk verloren. Bedoeld wat zwart nu in petto heeft. Geeft slagkeus aan wit, want de damslag gaat niet voor. Zoals in de huiselijke kring nog alles gedacht werd. Maar als wit deze slaat, dan zo zwart met zijn dam daar naartoe staat er wit een dam. 4 keer 31. Ja, die wordt dus zo geslaagd. Ligt inderdaad meest voor de hand. Dit heeft het opnieuw slagkeus, maar het is wel een beetje duidelijk dat zijn dam van het bot gaat. Omdat hij vroeg of laat hier terecht komt, wat zo slaat. Maar dit heeft dan natuurlijk nog 4 stukken aan overroos. 26 keer. Spannend. 26 keer. 11 slaat 22. En dan met de dam naar 20. 6, 11. 48 keer. 47 keer 15. 37 2. Eindspel is nog niet helemaal duidelijk, maar het neigt een beetje naar de mis. 11, 17. Normaal is het damspad wint zo'n schijf. Maar nu komt dit aan de andere kant. 36 1. 38 slaat 21. 25 20. Dat moet daar toespelen. 21 26. Daar wordt het zwart en daar is het. 31 7. 26 37. Als wit nou 27 2. wit nou zo is, dan zet zwart hier zijn dam, maar wit kan nog net deze schijf ervoor gooien. 17 slaat 20 40. Mooi. Twee van de A.